Hoe zie jij eruit? Nee. Oké, Appreciate the help. zullen we eventjes naar een dingetje gaan, dat we kogels? Ja. Kunnen Ik we... heb kogels van dode mensen gepikt, dus ja joh. Te laat. Als je heel even wilt wachten. Ik wacht hier even. Hallo? Kan ik doodgaan als ik hierin loop? Blijf eens staan. Kijk of dit werkt. Yo. Dit is nog eens een uitzicht. En ik kan ook zo'n kogels allemaal gebruiken. Moet hij naar beneden, denk ik, of niet? Ja, maar ik ga even op de weg parkeren. Weet je wat? Doei. Ik ga dood. Nee hoor, ik heb een parachute. Oeps. Oh jong, looping. What Looping. Ik wil eens zeggen, wat ben jij aan het doen? Pak dit. Oké, nu ben ik heel benieuwd of het jou lukt. Ja, wacht. Mag ik ik nu hoor- zeggen... Wat was dat? Je was het hangend maaien. Oh, mag ik nu zeggen, landen dit? Ja. Moet je even naar achter gaan. Ja. Piep, piep, piep. Piep, piep. Ja, ik ben gas het geven. Oh, ja. Oh, ja, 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 ja. Waar moeten we heen? Naar rechts, zie je dat gele dingetje? Ja. Echt vlakbij gewoon, hè. Niet dat we nog een onmogelijke berg op moeten. Hier, Oké. wel even dat we de uitgang meteen hebben. Ja. Ben er. Mooi. Are you ready? I'm outside. Hallo, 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 hallo. Echo, echo, echo. Wij zijn hier. Waar ben je, Ruud? Ruud, Naar Ruud. beneden, beneden, hier. Ah, ik wou net zeggen, ik kan niet overheen springen. Nee, dat gaat helaas niet, denk ik. Hallo. Hallo. Oh, we waren dood, we waren dood. Niet meer. Leef je nog? Ja. Ik had mijn ik heb niet zo te kopen, mijn machine gun. as your father. One where you will feel the warmth of my love. Ah, my love. Ja, vind. Oh, we moeten iemand vinden. Waar is die Piet naartoe? Hallo. Hallo, Shan. Let us go, let us go. Wow, dat was gewoon een noodschop, hè, Tjadjang? Ik wou net zeggen. Zeg gewoon iemand hier. Hallo. Oh, sorry. Het is leuk als iemand dezelfde geweer heeft als jou. Toenk. Het gezicht. Moet je laat teleurstellen, vriend. Hier is ammo. Ja. Oh, ik ben dood, ik ben dood, ik ben dood. Ik wilde iemand neermaaien met mijn handen, maar dat lukte niet. Help me! Ja. Ja. Dat ik dadelijk iemand aan mijn rug heb. Nou, minuutje! Hoppa! Thank you, thank you. Ja, alsjeblieft. Yo, Hudson! Let us go. Ik hoef helemaal niks meer te doen hier. Nu mag jij. Nee.
fuck hebben ze hier gedaan? Oh, filmpje. Hey. Muts, probeer het te redden. Zo. Bas, schiet eens Ja? een kogel door je gezicht heen. Wat? Giet de cola, ja. Nee, schiet eens een kogel door haar gezicht heen. Oh. Oh God. I didn't think you'd come back. Natuurlijk, joh. Girl power, Spice Girls en zo. Something started happening. All the fucking Peggy started scrambling around. All the doors started closing, locking us inside. I thought I was gonna be down here forever. Maar ze stellen de Peggy. Tum. Plot twist, jongens. You've seen it here first. All because of him. Him. That fucking piece of shit! Dat is glas, hè, dat is niet hemzelf. He would come down here and he would just stand there and watch. We were begging for mercy and he would just fucking watch. Nou, zie je nog wel problemen hoor. Der. Ja. The others. Okay. There were other people down here with me. We are Moet gonna- u ook gaan zoeken of wat? Oh. Then we are gonna burn this whole fucking place down. Help me. We're Gewoon in naar huis. Explosions. Saving. Oké, Come on, we gotta get to the control room. naar The Hudson. only way we can unlock Follow the rooms Hudson. and free the others. Laten we daarvoor gaan. Gaan we hier in een potje poker of zo? Ja, Doet is zij goed. alles? En dan moeten we toch gaan redden. Ja. Domme trut. We're gonna get you out. The rooms are grouped together by section. Wees dan goed. Damn it! It's safeguarded against a global lock release. Ah, Oh ja, one joh. section at a time. Rook, get down to the rooms and free the prisoners while I hit the locks. Wie van ons twee? The emergency doors are unlocked. Yo. Dan. Nog eentje. Kom. Nog eentje. Kom. Staat er een achter. Hier is de... Oh verdomme, dan hebben we een kutletje in de kop hangen. Welke? Van let it go. Are you serious? Shit. One of the sections is tied to another control room. I can't free the locks from here. Rook, find the other control room. Wait. The control room's locked. No missile found. Abort launch sequence. Oh, ik ga eruit. Dit is de verkeerde kant op. Okay. Keep an eye out. I just lowered a platform from the missile Oh launch mensen, silo. schuif. Oei. Oh. Naar beneden zakken, niet naar boven. Should get you through to the control room. You'll see a bunch of consoles. Destroy them. Shit, Peggy! Destroy the consoles. It's the only way to free up the last batch of prisoners. Oh. Help. Ben dood. Kom je kant op. Hallo. Hallo, dank u wel. Vernietig de consoles. Get out. Dude, blow them up. Just hurry, Rook. Wat zijn de consoles hier? Alles Oké. met die Draaiende shit. Wat? Ah hier. Come on, we're running out of time. Hou je eens maar buiten tegen. The rooms are open. Now get back to Alif? the silo. I think I got Hou je eens maar buiten tegen. Backup generator online. Oh, Climb the silo. Hey! hij
Ik moet even mijn andere wapen gaan herladen. Ik ben even beter ontworpen. Caution. Caution. Evacuate. Manner. Moet u nu echt naar boven, Bas? Ja, kom eraan joh. There, start making your way up. These things haven't been used in years. Hallo? One of them jams, shoot the hinges. Proceed to the nearest. Damn it! In a calm and Safeguarded against a global lock release. I'll have to do one section at a time. Zij zijn logo. Niet te raden. Je gaat in het houden. Not a bad idea. Rook, keep climbing. When you get near the top, you'll Oh, find hey, a room kut! that stores all their fuel and Wat? tanks. Ik viel. evacuation. Nee. Zo, boven. Schuif het eventjes ietsje naar links alsjeblieft, anders kan ik... Dank u. Hoe de fuck moet het... Oh ja. Is dit gewoon jumpen? System failure. Ik denk het wel. Ja. That's it. Shoot the fuel tanks. Oh, niet een beetje vereisend hè. Zo, Light it up. Zo, mijn kamer ging van de kanten op. Mission compromised. Kijk even uit Bas, ik moet even die silos opblazen. Yo. Oh, dat was ik. Get the fuck out of there! Now! The whole place is gonna go! I'm grabbing the rest of the prisoners and heading out. Kom, Godspeed, Rook. See you on the outside. Je gaat de verkeerde kant op hè. Carbon Waar moet je naartoe? monoxide detected. Naar boven. Net waar je hem kapot geschoten had. Daarachter is een deur. Kom hierin. ik pak links. Oké, ik heb links gedaan. Ja, ik heb rechts maar mijn ook dood. Er zijn rechts steeds zoveel mannetjes. Kom je helpen? Niet voorbereid. Override must be engaged to open. Overheid must be engaged. Oké. Survive. Oh. Wat een chaos. Moeten we naar beneden, naar boven? Naar boven. Boven gaat het ding open. Het plafond. Ik hoor wel iemand met een shotgun. Ja, hierboven, dak. Oh. Evacuation. Oh, hier. Ja. Gewoon een trap omhoog en dan zijn we er. Ik ren gewoon naar het vuur toe en ik Oké. plotseling kreeg ik deze shotgun te zien. Why? Oh, oei. Yay! Yay! Hey! Ah hoor, Holland Valley! Klaar! Om maar Yeah. te gaan! Woehoe! Yay! Never seen anything like that before. Stuipen. We gaan zuipen met de pastor. Hoppa! Hey! You gave us something back we thought we'd never have again. Hope. Oh. Whatever Cheers! happens next, we're with you. Hoop. That was a hell of a job, Brooke. The way I see it, you're the one in charge now. Hoppa, wij zijn een nieuwe Jason, Pietje, hoe heet die? Ja. Hoppa! Ja. Oh. A seal has been opened. Oei.
My brother John Ja. was loved by few. Feared by Johnny, many, dat was het. Johnny. misunderstood by all Accept me. except me. John was not born a monster. He was just a child when our family was torn apart. Aww. He was loving, kind, and full of joy. Alleen fucked in the head. Yep. He was easily preyed upon. John was not perfect. And sometimes he was not even good. But he was my brother. Ja, je broer, niet van mij. And Ah. those responsible for his death will be punished. Oh jee, dat zijn wij. I promise you that. Nu moeten we bang zijn, Bas. Ben je bang? Dim, dim, dim. Nee. Oh, ik wel. Mijn broek. Hoppa! Job, deputy. Yes. 3000, heb je wel geld. Ja. Oh, Cops gonna be a lot more careful knowing they Ja. wacht even. Nog 400 erbij. Woehoe, free money, bitches. Hoppa, dat was light em up. You bitches. Yes. Zo mensen, laat het... Ja. Het was een hele lange aflevering denk ik, dus ik denk dat we meer bij laten. Het was veel bereikt. Deze hele region is nu van ons. Wij zijn de baas. Dus goed, mensen, tot de volgende. Doei doei. Doei.